wat niet kan, dan is niks gevaarlijk. Dan worden ze je gewoon niet aan te raken. Wat is in je iPhone? Labay. Labay, bahan na namin ito. Bahan na namin. Ja hoor, ze gaan de andere kant aanpakken. Josephine! Kijk. Eerst bang. Een sleutel toch? Bang. Josephine! Dan komen die paarden weer. Josephine, nog meer! Josephine, daar! Kom maar hier! Oh my god! Nog fucking 4 ME-busjes en koude politiepaarden, jongens. Ja, dit doet de Den Haagse politie. Is fucking lafaard. Marikoenang. Rennen! Hoe lopen jullie? Wil je dat hier maar nou? Ik is serieus. Nu de nacht. Pero aan met de movie. Wat is dat? Ik ook niet een keer. Ja, hoe zijn we? Hier zo, met de camera. Vrede verkeerd, er is allemaal geen vrede gekeerd. Ze slaan zomaar mensen. Mensen met kinderen mogen er niet langs. No justice, no peace. Pamira, sí, no tiene bons stoel lang. Eerste rang nog staan hoor. Tot morgen allemaal. Wanneer moet staan Pamira? Welke plek morgen? Wat heb je er morgen? Wat heb je er? Ja? Wanneer moet staan Pamira? We staan verslaggever. Hier, morgen weer. Hier zo. En toen meneer agent aan BD. En toen onbetrouwbaar ministerie. Mevrouw, ik ben van NOS. Zegt u wat maar.
No justice, no peace. Fuck the police. Hey, Birman. Wat is Birman? Wat bij je? Wat ben ik? Kom hier, hey. Kom hier, kom. Ze gaan jou eentje geven, jij gaat knock-out. Ben je ziek? Oh, Rashid. Wat heb je nou, bro? Is goed, begin. Ja, je ziet het nu. Gimana tá aqui mesmo? Por que tá aqui, irmão? Isso! Gimana aqui me tonteiro, mano. Tô na gana só. Ai, Aonde vengo? Where is the fish? What the fuck? É emblema. Então tá pegando ele, Roma. Eva West Side, voor lager wagen. Kan delen with the police. Fuck the police. Wake. Ayabanda, wake. Fuck the lijkt wel een man police. in de uniform. Fuck the police. Fuck the motherfucking police, besa. Wak, Ayabanda. Nog meer en nog meer. Oei, bijna scrappy. Dus hoe gaan wij nu naar huis? Dus we kunnen niet die kant op en we kunnen niet die kant op. We worden hier vastgehouden. Ja, camera's, jongen. Dat is de toekomst. Wist je dat? Er gebeurt niks, maar je weet het maar nooit.
Nee, ik heb niks gedaan, nee. Ik heb niks gedaan. Ik ben geattaqueerd. Ik heb niks gedaan. Heel hard mee. Kom op. Nee, ik heb binnen rustig elkaar doen. Hoe die lamp aan het spelen? Zo. Nee, dat is fotograferen. Hey, je kan hem niet slaan in zijn buik. Oké, maar laat me los van Is deze man, slaat hem in zijn buik. Ik mijn handen niet achter mijn rug. Ik mijn handen achter mijn rug vast trekken. Kan niet, want u houdt vast. Kan niet, want u houdt vast. Mevrouw. Achteruit! Achteruit zeg ik! Achteruit! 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 Hé, wat doet hij? Achteruit! Mevrouw. Ik zeg niet. Hey. Als je me nog één keer... Ja, oké.
Thank